Het horen van het woord van God. Bible lobby, De Bijbel zegt, dans leur détresse, in hun leed ils ont imploré l'Éternel. hebben zij tot de Heere geroepen. Ze dachten misschien dat God hun iets als voedsel zou brengen. Mais la Bible déclare Maar het woord que dans leur détresse, in hun leed, ils ont imploré ze l'Éternel riepen tot de Heere. et l'Éternel a envoyé sa En parole de Heere zond zijn woord. qui les a délivrés. En dat heeft hen verlost. Aujourd'hui, bien aimé, Vandaag, Dieu nous a fait grâce. God heeft ons genade Amen. gegeven. Hein? Nzambe a fait déplacer son serviteur Hij heeft zijn dienaar de Paris van Parijs qui nous na Hollande. Je tot crois hier in que c'est pas la première fois que vous voyez Hollande, Nederland. papa. Première fois, maman. Het is de eerste keer dat ze hier in Nederland Voyez, zijn. première fois en Hollande pour vous En ze zijn hier gekomen voor jullie. et pour moi. En voor ons. Amen. Hein? Nzambe za mana mute. Is God niet goed? A faire déplacer Moutou spécialement pour nous. Hij heeft iemand laten verplaatsen speciaal voor ons. Comme on a pasteur Pati Mayola, Hij heet Pastor Pati Mayola. Azali, serviteur de Dieu, pasteur. Hij is de dienaar van God, hij is een Azo pastoor. Kamba Lingomba, Nakomboya, merci. Hij leidt een bediening genaamd Merci. Dankjewel. Ja, na Luanda, In Luanda. na Vilia Mabor, Batua Biangola. In Mabo. Amen. Ja, Azali marié, nek tozomona déjà, Hij is getrouwd na charmante épouse Maman Julie. aan trouwe echtgenote moeder Julie. Nzambe a béni bamona charmante fille Jesse. En God heeft hem gezegend met een dochter. Est-ce que j'ai bien prononcé ton nom, s'il te plaît? C'est comment le nom? Jessie. Ah, Jessie. Ah, j'ai bien prononcé. Amen. Hein? J'avais dit Jessie, mais c'est Jessie. Amen. Voilà, sous vos applaudissements, Onder ons applaus. Hij komt hier naar voren. Nous acclamons plus fort et We plus Het is een hele lage amen. Gezien de goedheid van de Heer. Het is veel te laag. Alléluia. Amen. Amen, on est à 13 personnes. Die amen is als 13 personen. Alléluia. Ik zeg niet dat we amen moeten zeggen, maar we moeten amen schreeuwen. We roepen tot de Heer. Alléluia. Gloire à Dieu, que Dieu vous Glorie tot bénisse. de Heer, dat God jullie zegent. Alléluia. Je vous en prie, vous pouvez vous mettre. Jullie kunnen gaan zitten. Gloire à Dieu. Je bénis Dieu pour cet après-midi. Ik bedank de Heer voor deze middag. Comme le pasteur vient de le dire. Zoals de pastor al eerder gezegd Donc, heeft. il y a l'église en Angola. Er is een gemeente in Angola. Mais moi, je ne suis plus là. Il y a un autre pasteur qui est resté. Ik ben daar niet meer. Er is een andere pastor die daar alles Le aan leiding dimanche is. passé, n'a qu'un lingala bien en français. Tu préfères? Alléluia. Alléluia. Amen. Église token na lingala ou français? Merci, token na lingala. Gloire à Dieu. Tobi église eza na Angola. En de gemeente vindt zich plaats in Angola. Et pasteur évangéliste Nelito. En pastor Nelito Atterri kuna dimanche passé. heeft daar afgelopen zondag gepredikt. J'ai aimé parce que après si vous savez bien comment est-ce que l'église a évolué. Hij heeft ons goede nieuws gegeven hoe de gemeente vooruit gaat. Alors biso toza na Paris. En wij bevinden ons in Parijs. Na sali sunga nzambe bipai tozoluka tobanda musala mususu. Onder leiding van God waar we een nieuwe werk willen beginnen. Toujours pour la gloire de notre Dieu. En allemaal voor de glorie van de Heer. Na ya mona banda matia na ngai. Voordat ik met mijn prediking beginnen zal, Nous beaucoup plus reconnaissant. wil ik dankbaar zijn Bipai na ange de l'église. bij de leider van de gemeente. Alléluia. Voorleider. Notre pasteur. Onze pastor. Et c'est un homme bien. Het is een goede man. Et na sepene mingi. Ik ben echt heel tevreden over hem. Gentil as humble. Hij is nederig, hij is heel aardig. Thierry. Pastor Thierry. Na pesi pe merci mingi pa na pasteur Nelito parce que na nzela pasteur Nelito ne te na pasteur Thierry. Ik bedank ook vader. Église to bandaka na Luanda. Hij heeft gepredikt in een van de kerken waar wij begonnen zijn in Luanda. La deuxième église est toujours na Luanda. Ook in de tweede gemeente in Luanda. Alors to pesi nzambe merci pour nae. Merci beaucoup.
We bedanken de Heer voor hem. Dat hij ons in contact heeft gebracht. Ook danken we aan de ministers van God. Ik weet dat we elkaar gaan leren kennen zoals God het mogelijk heeft gemaakt dat we hier zouden zijn. Ik bedank ook aan de muzici. Die hebben goed gezongen. Ze hebben ons in aanwezigheid van God gebracht. En ook aan het volk van de Heer. Amen. Ik bedank ook de Heer voor jou. Als je niet zou zijn geweest, dan zou mijn reis voor niks zijn geweest. Ik kwam een dienaar van God een keer tegen op weg. Hij zei, zoals ik gegaan ben, is zoals ik gekomen. Ik weet niet precies wat hij zeggen wou. Hij zei, het volk van God was er niet, dus mijn prediking was er niet. Zoals jij hier gekomen bent en de mogelijkheid is gegeven dat ik zal spreken voor de Heer, is dat mijn zegening. Je helpt me om mijn missie te volbrengen. En ik bedank ook de Heer. Halleluja. Want ik weet waar hij ons uit heeft gehaald. En waartoe hij ons brengt. De Heer die ons van Frankrijk naar hier toe heeft geleid. Ik bedank hem nogmaals. Ik zou ook mijn vrouw bedanken die mij vergezeld heeft. Het is goed voor onze eigen veiligheid om met onze vrouwen te zijn. En ook aan mijn vrouw. Alléluia. Ok, que Dieu soit loué. Glorie tot de Heer. We willen het woord van God delen. Fais-moi voir ta gloire. En het thema is geduid, laat mij uw glorie zien. Misschien beweeg ik niet zoals je wil dat de prediking beweegt. Misschien schreeuw ik niet zoveel. Maar het belangrijkste is dat jij het bericht begrijpt die de Heer tot jou spreekt. Ik kan misschien schreeuwen. Maar als ik op luister vragen, wat heeft hij gezegd? Hij heeft goed gesproken. Maar wat heeft hij eigenlijk gezegd? Dan heb ik niks bereikt. Alléluia. L'essentiel est de comprendre le message. Het belangrijkste is dat je het bericht van de Heer begrijpt. Gloire à Dieu. Glorie tot de Heer. Fais-moi voir ta gloire. Laat mij uw glorie zien. Rapidement, we gaan in geschriften van de Heer lezen. Na mokanda Exode. In Exodus. Chapitre 33. Hoofdstuk 33. Kobanda verset liboso. Vanaf de eerste vers. Thuis kun je heel het hoofdstuk gaan lezen. Het is een goed verhaal. En God gaat ons vele dingen vertellen hieruit. Exode chapitre 33. Exodus hoofdstuk 33. Ik zal van de eerste vers tot de zesde lezen. Verset 12. En dan gaan we vers 12 lezen tot 23. Exode chapitre 33. Maar schrijf maar op, Exodus hoofdstuk 33. Van 1 tot 33. Natangi. 23, pardon. Mama, yo landa bisoka na sima. Non, ko interpréter te pour un peu moins rapide. Alléluia. Amen. Totangi na kombo na Yesu. We gaan lezen naar van Jezus. Merci beaucoup. Laten we opstaan om de woord van de Heer te eren. Merci beaucoup. L'Éternel dit à Moïse, va, pars d'ici, toi et le peuple que tu as fait sortir du pays d'Égypte. Monte vers les pays que je j'irai à donner à Abraham, à Isaac et à Jacob, en disant, je les donnerai à ta postérité. J'enverrai devant toi un ange, et je chasserai les Cananéens, les Amoréens, les Étiens, les Phérésiens, les Éviens et les Jébusiens. Monte vers ces pays où coule le lait et le miel. Je ne monterai point au milieu de toi, de peur que je ne te consume mon chemin, car tu es un peuple au cou roide. Lorsque le peuple y entendit ces sinistres paroles, ils firent dans la désolation et personne ne mit ses ornements. Et l'Éternel dit à Moïse, dis aux enfants d'Israël, vous êtes un peuple au cou roide. Si je montais un instant au milieu de toi,
je te consumerai, ôte maintenant tes ornements de dessus toi, et je verrai ce que je ferai. Les enfants d'Israël se dépouillèrent de leurs ornements en s'éloignant du mont, de ces ornements et de leurs ornements, merci, et s'éloignant du mont Horeb. Verset 12. Moïse dit à l'Éternel, voici tu me dis, fais monter ce peuple, et tu ne me fais pas connaître qui tu enverras avec moi. Cependant, tu as dit, j'ai trouvé grâce à tes yeux. Je te connais par ton nom, et tu as trouvé grâce à mes yeux. Maintenant, si j'ai trouvé grâce à tes yeux, fais-moi connaître tes voies, alors je te connaîtrai et je trouverai encore grâce à tes yeux. Considère que cette nation est ton peuple. L'Éternel répondit, je marcherai moi-même avec toi et je te donnerai du repos. Moïse lui dit, si tu ne marches pas toi-même avec nous, ne nous fais point partir d'ici. Comment sera-t-il donc certain que j'ai trouvé grâce à tes yeux, moi et ton peuple? Ne sera-ce pas quand tu marcheras avec nous et quand nous serons distingués, moi et ton peuple, de tout le peuple qui sont sur la face de la terre? L'Éternel dit à Moïse, je ferai ce que tu me demandes, car tu as trouvé grâce à mes yeux et je te connais par ton nom. Moïse dit, fais-moi voir ta gloire. L'Éternel répondit, je ferai passer devant toi toute ma bonté et je proclamerai devant toi le nom de l'Éternel. Je fais grâce à qui je fais grâce et miséricorde à qui je fais miséricorde. L'Éternel dit, tu ne pourras pas me voir car l'homme ne peut pas me voir et vivre. L'Éternel dit, voici un lieu près de moi. Tu te tiendras sur les rochers. Quand ma gloire passera, je te mettrai dans le creux du rocher et je te couvrirai de ma main jusqu'à ce que j'ai passé. Et alors, je retournerai ma main. Tu me verras par derrière, mais ma face ne pourra être vue. Parole du Seigneur. En we applaudisseren voor de Heere God. Oh, lecture moulay lembisi yo betelay suma bo. Applaudisseren voor de Heere, jongen. Gloire à Dieu. Fais-moi voir ta gloire. Laat me uw heerlijkheid zien. Tobondeli. Laten we bidden. Éternel, mokonzi amili monyo so ya bato. Heere God, heerser van de alle Nakabi geesten. moko na si aloboko na yo. Ik laat iedereen onder Na uw hand. sengi ngolu na yo. Ik vraag je genade Elobela biso. dat het tot ons Ngolu spreken na zal. yo etalisa biso quelle est ta pensée. En dat ons kan laten Et zien wat uw enfin que to gedachten vivre is. lolenge yo lingi. Zodat we leven zullen Pe zoals to u het mona wilt. nkembo na yo na bomoi na En uw biso. glorie zullen zien in ons Papa leven. malamu, merci pour na tango molimo no azosala. Dank u wel dat uw Pe geest aan werk azosimba is. mitema na biso. En iedermans hart Pour aan la raak gloire is. de ton nom. Voor uw glorie. Lokomo ezonge pano na makambo nyonso. Glorie tot u voor Et na alles. bondeli yo mateya oyo ezala ancré na mitema na biso. Dat dit woord verankerd zal zijn in Eumela ons pe hart. pesa bomo oyo. En dat het leven Epai zal na geven. moko na moko. In iedermans Na leven. kombo na In de Yesu. naam van Jezus De Christus. tolobi. Amen. Hebben wij zo gebeden. Amen. Fais-moi voir ta gloire. Laat me uw glorie zien. Of uw Bien-aimé dans le heerlijkheid. Seigneur, ezali posa ya moko na se na moi. Dat is de wil van ieder man hier op aarde. Moto nyonso azalaka na posa amona nkembo ya Nzambe na bomoi na ye. Iedereen wil de majesteit van de Heer zien. Et eza eloko eza tellement important Het is iets dat zeer à tel belangrijk point que is. bamosusu ntango bazomona yango te Wanneer sommige mensen dat niet zien, bakoluka kokende na banzela moko to mosusu ze zullen andere wegen gaan nemen. isifika batatola mpe ke tomoni nkembo ya Nzambe Zodat ze kunnen belijden dat ze de bien heerlijkheid ke van God bamosusu hebben gezien. bazovivre nkembo ya Nzambe te. Want sommigen die beleven. Alléluia. Amen. Bien-aimé, ntango nakomaki chrétien, Toen ik was bekeerd, c'est-à-dire naza chrétien, ntango nakomaki chrétien,
Toen ik christen was nazalaki tellement na besoin koyoka ya komona nkembo na Nzambe. Ik wil echt de heerlijkheid van de Heer beleven. Mais nazalaki na angle o nazalaki kolinga omonela yango. Maar ik had een bepaalde hoek dat ik het wou posa na nga makasi ya motema ezalaki mijn wil was nayoka ndenge Nzambe alobelaka bato. hoe God spreekt tot de kinderen. Alors baserango mpe koma lokola Nzambe aotumbola nga. En op dat moment was alsof God mij aan beaucoup praten plus was. soki moto aleki liboso Als iemand ervan voor témoignage na opesa bandeko alleluya naluka Nzambe alobeli nga. En dan zegt hij, halleluja, God heeft tegen mij gesproken. posa makasi ya motema na ngai Mijn wil en mijn hart is. ezalaki mpe nayoka Nzambe kolobela nga. Ik wou dat de Heer tot mij mais spreekt. malheureusement nanda ocomprendre langage ya Nzambe. Maar jammer genoeg begreep ik het manier van mpo na nga ezalaki une façon ya manifestation ya gloire ya Nzambe. Het was voor mij een manier van zijn Nzambe amemonisa nkembo nde na bomoi na ngai dat ik zijn heerlijkheid zou beleven in mijn leven. apermettre ngai nayokaka mongongo na ye Dat hij mij toe zal laten om zijn e nabondela stem te horen. Nzambe na façon nyonso. Ik heb tot God gebeden om oyebi se yoza papa nga naza mwana U bent de vader en ik ben mwana de nini ayokaka te mongongo ya tata na ye. Welk kind luistert niet naar de stem van de vader? Alléluia. Alléluia. Yeba sero ne komo osalanga motema mabe. En ik was er beroerd van. So mutu moko aleki obiba ndeko nayoki Nzambe kolobela ngai. Als iemand zei, ik heb de Heer horen spreken tot mij. epesanga kanda tellement Ik was dan zo kwaad. nazoluka Nzambe anga olobela nga nayokaki te. Ik wil dat de Heer tot mij spreekt, maar ik hoor hem mais niet. ndenge azolobela ye. Maar waarom spreekt hij tot die ander? eyosalaki natangi livre moko Dus ik heb een boek ndeko moko azalaki na gelezen. meme kaka ngai. En een persoon had dezelfde ndeko wana mpi situatie. nakoti retraite nabondeli Nzambe na leli. En diegene zei, ik ben gaan vasten en ik heb Nzambe gehelpt. alobeli ngai. En God heeft tot mij Alléluia. gesproken. Alléluia. Amen. nga mpe nabina sala ata lokola ye. En ik zei, laat mij hetzelfde doen. parce que naza na besoin namona nkembo ya Nzambe na domaine wana. Want ik wil de heerlijkheid van God nakoti zien. retraite na leli. Ik ben gaan vasten en bidden. Ik heb nazoyeba gehelpt. ndenge koforce kolela. Ik was eigenlijk hard te proberen te huilen. En ik hoorde God niet. nakomeli koyoka Nzambe kolobela ngai. En ik begon de Heer te ezalaki horen nkembo na spreken. Nzambe mpo na ngai. Het was de glorie van God voor mij. Alléluia. Gloire à Dieu. Histoire oyo tozotanga Het to totangi verhaal dat we gelezen eza hebben. histoire ya peuple ya Israël. Het landanga gaat over het volk Israël. peuple ya Israël Het volk Israël. bauti fraîchement en Égypte Die komen van Egypte. baavance Ze gingen ezoki bango verder. mwa ntango. En ze hadden een tijd genomen. Alléluia. bauti na Égypte Ze kwamen van Egypte. mais bazokende quelque part Maar ze gingen ergens. bazokende na Canaan. Ze gingen naar Kana. mabele oyo Nzambe alakaki bango. Het grond wat God hun beloofd nayebisa had. moto moko na après-midi ya Ik wil lelo tegen iemand zeggen vandaag. bomoi na biso Ons leven. nyonso Nzambe aosala na biso Alles wat God doet in ons. ezouta quelque part Het komt van ergens. mpona okende quelque part. Om ergens naartoe te gaan. est-ce que moi je comprends nga très bien? Begrijpt iemand dit? nyonso Nzambe aosala na biso Alles wat God voor ons doet. ezouta quelque part Het komt van ergens. mpona okende quelque part. Om ergens anders weer naartoe donc te naina gaan. loba na mokuse Ik wil kortom vi zeggen. na yo eza na destination Je leven heeft een bestemming. esika moko ezokende Waar het naartoe zou moeten gaan. bien-aimé na domaine nyonso In elke domein. domaine nyonso vi na yo In elke deel van je eza na leven. destination. Er is een alors bestemming. destination ezalaka te soki euti quelque part te De bestemming komt niet Voor zomaar elke van quelque ergens, part. om ergens anders naartoe te donc gaan. euti quelque part Dus het komt van parcours ya vie ezali er is een po okende verloop van kofuta leven quelque part om naar B te gaan. yango wana pensé ya Nzambe. En dat is de gedachtegang van de Alléluia. Heer. so na bafere abandino quelque part Als hij met handels aza na besoin asala no parcours hij wil dat hij een verloop tia heeft memo quelque part. om ergens weer naartoe te brengen. Alléluia. soki na libala abandino quelque Als part met een huwelijk dat hij jou met jou alingi asala parcours elongo na hij yo wil de verloop met jou kino doen bokende kino quelque om part. ergens weer te eindigen. Alléluia. de même na vie chrétienne na yo Ook in het christelijke leven. Nzambe azwaki yo quelque part God heeft je ergens genomen osala eza asala no parcours om met jou een verloop te doen, Toi met même jou qui te n'as zijn, quelque part. om jou weer ergens anders naartoe te brengen. Alléluia. Fais-moi voir ta gloire. Laat me uw heerlijkheid zien. Mais le grand problème c'est quoi? Maar het grote probleem is, Bato ebele. vele mensen, Nzambe azwaka biso quelque part. God neemt ons van Na ergens, domaine moko to na mosusu. van de een of ander, Ntango azosala na biso quelque parcours. wanneer hij met ons Mpona bewandelt, komema biso quelque part. om ons ergens naartoe te Na
brengen. We zijn nog niet gekomen op de plaats waar we moeten zijn. Maar er komt iets slechts onderweg. Het verhaal dat we net gelezen hebben. Het begon heel slecht. Maar ik bedank de Heer, want het is goed geëindigd. Halleluja. Halleluja. Het verhaal begon heel slecht. God was kwaad. Het volk was aan het huilen. Zie je niet dat het slecht begonnen is? Maar het is goed geëindigd. Mijn gebed is datgene dat slecht is op dit moment, dat God je genade zal doen, dat je zijn stem hoort, dat die slechte dingen, dat het veranderen zal en dat het goed zal eindigen. Glorie tot de Heer. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde in de Heer. Wat heeft ervoor gezorgd dat dit verhaal slecht zou beginnen? La vie précédente. Het was het voorlopige leven. Of het hoofdstuk ervoor. Als we eens verder teruggaan. God had de leed van zijn kinderen gehoord. Door de dingen dat ze meemaakten in Egypte. Slaven. Ze waren aan het huilen. Ze waren en God zag hun leed. Maar omdat God werkt met mensen voor andere mensen. God nam Mozes. Ik heb de leed van mijn kinderen gezien. En ik, God, heb besloten om hen te lossen. Want ik heb medelijden met hun. Ze zijn aan lijden. Het is een tijd dat ik hun zal verlossen. En God verkoos Mozes. En door middel van Mozes zijn dit volk verlost. En alles was ondanks alle leed zijn ze uitgekomen. Maar God is trouw. Als hij iets zegt, hij brengt het tot de God waarin hij gelooft. Hij is de God niet van de Est-ce que moi je comprends très bien? C'est-à-dire, hij begint ergens aan. Hij begint iets maar goed in de hemel. Het is de God die dingen begint en aan het einde brengt. Alléluia. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde in Christus. De dingen waren goed verlopen. Maar er gebeurde iets. Mensen die doen altijd dingen waar je teleurgesteld van wordt. Er is altijd teleurstelling. En Mozes ging naar een berg. Hij is daar heel lang gebleven. De 40 dagen nu zal het misschien snel gelopen. We kijken tv. Je gaat werken. In Europa gaat de tijd verloopt overal. Maar omdat je bezigheden hebt, gaat het snel. Halleluja. 40 dagen zonder tv. Zonder werk daar in de woestijn. Elke minuut is echt aan het tikken, aan het tellen. Ik denk nog eens aan terug toen ik een keer vastgezeten had. Toen ik in Congo was, ik kwam met gevangenis terecht, onschuldig. Maar waren mensen daar die bekeerd zouden worden? Ik was in 3 dagen zag ik als 3 jaar in de gevangenis. Mensen die in gevangenis ingaan en niet veranderen, ze zijn vastgezeten. Ik heb goed gepredikt en mensen zijn bekeerd. Maar die minuten gingen zo langzaam dat de prediker ging huilen. Halleluja. De prediker heeft gehuild. Mozes was zo lang weggebleven. En volk zei, Mozes,
Die is weg. Hij komt niet meer terug. Aaron maakt van ons een God die wij kunnen zien. L'homme a besoin de voir les choses. De mensen hebben dingen L'homme a nodig om te besoin kunnen de zien. confirmer. Die willen dingen bevestigen. Nango, surtout vite définir la gloire de Dieu, c'est quoi? Als we de heerlijkheid van God zullen uitleggen, wat dat betekent. La définition, c'est la manifestation visible. Het is een zichtbare Du Dieu qui est manifestatie invisible. voor de onzichtbare God. Alléluia. La manifestation visible du Dieu qui est invisible. Zichtbare uitvoering van onzichtbare God. Omdat de mensen graag willen raken, zien en geloven. Zij maken van ons een God die wij kunnen zien. En ze hebben een God gemaakt. En ze zeiden, hier is een God. Een koe die jullie zelf hebben gemaakt. En daardoor zijn we geëindigd bij de hoofdstuk waar we hebben gelezen. Omdat jullie die God hebben gekozen. Alléluia. God zei tegen Mozes. Ze zijn koppige volk. Ze zijn zo koppig. À tel point que Moïse Op een punt dat soit bango, neem hun. kende bango. Neem hem mee. Maar ik, God, zal niet meer met jullie verblijven. Alléluia. Ik zal niet meer met hun zijn. Parce que bah têtu, bah rebelle. Want ze zijn zo koppig, ze zijn rebellen. Ik, God, zal niet meer met hun bewandelen. Het volk heeft gehuild. Tellement peuple à l'Élie. Omdat ze zoveel gehuild hebben. Moïse a se déplacé. Mozes die heeft zich verplaatst. Die kwam op de andere kant. Om te gaan praten met de Heer of zo. Ik wil hierop hameren, benadrukken. God heeft ons ergens vanuit genomen. En hij heeft ons een bepaald grond beloofd. Dieu nous a promis la vie éternelle. Hij heeft ons het eeuwige leven beloofd. Alléluia. Pourquoi tu sambela? Waarom bidden wij eigenlijk? Mensen zijn helemaal de weg kwijt. Of dat predikers zijn, of een volk van de Heer. Vandaag de dag. Het christelijke leven is zonder iets geworden. Mensen weten niet meer waar ze vandaan komen om waar naartoe te gaan. Maar vandaag wil ik u tegen zeggen dat God het nodig heeft om te weten waar je vandaan komt. En waartoe hij wil dat hij jou brengen zal. God heeft ons geroepen om ons te redden. Zodat het volk van Israël, die moesten naar Canaan gaan. Maar voor ons, om de hemel binnen te treden. Velen denken als we vandaag in de kerk zijn, omdat ik ook nog eens werk. En zondag de dag dat ik mijn chic moet dat de mensen met chic dat is het niet. Hij heeft ons ergens vanuit genomen om ons ergens naartoe te brengen. Maar jammer genoeg, de meeste mensen die God genomen heeft van Egypte om naar Canaan te gaan, het rustige volk waar melk en honing bevindt, waar honing bevindt. Dat wil je zeggen dat je zomaar melk gaat nemen, maar het is een vredige land en een vrolijk land. Maar jammer genoeg, de Bijbel zegt, al die mensen die God daar vanuit heeft genomen om hun daar te brengen, de meeste zijn niet binnengekomen. Vanaf 20 jaar tot daarboven, de meeste zijn niet binnengetreden. Alleen de jongeren zijn er binnen. En 2 personen, Joshua en Caleb. La promesse de Dieu. En die hebben het belofte van God meegemaakt. We zijn hier in de gemeente. Il y a un Canaan qui nous attend. Er is een Canaan die op ons afwacht. Est-ce qu'il
Zoals wij bidden, zullen we daar ook werkelijk binnentreden. Het is niet omdat we in de kerk komen dat we meteen de hemel zullen binnentreden. Maar wat ons de zekerheid geeft, bewandelen met de God die ons geroepen heeft. Alléluia. Bien-aimé, iets waar ik niet van hou in het leven. Ik predik het goede nieuws. En dat die dag dat God tegen mij zal zeggen, je kan er niet binnen. Daar heb ik niks gedaan. Daar heb ik niks bereikt in mijn leven. Vanaf 17, God heeft me genomen tot de dag van mijn wil is dat ik de hemel zal binnentreden. Maar God zei tegen Moïse, hij zei tegen Mozes, ik zal niet meer met jullie bewandelen. Jullie zijn koppig. In Hebreeën 3 en 4, hoofdstuk 3 en 4, die laat ons zien. En 1 Corinthiërs 6, ça parle de la même chose. Het spreekt op dezelfde manier. Dans 1 Corinthiens chapitre 10 plutôt. In 1 Corinthië 10, apôtre Paul a synthétisé voyage. Apostel Paulus die heeft een reis voorbereid. La plupart hij zei de meeste van hen is niet binnengetreden. Want ze hebben dit en dat gedaan. En deze dingen zijn opgeschreven zodat we ons een voorbeeld kunnen geven. Chapitre 3, chapitre 4 Hebreeën hoofdstuk 3 en 4. Wij moeten oppassen dat het niet voor ons ook te laat zal zijn. Papa prediken, pas op. Dat het niet te laat zal zijn voor jou. Maar ik heb tegen de mensen gepredikt. Het is te laat. Dat het niet te laat voor jou zal zijn. Dat het niet voor te laat zal zijn voor ons. De Heer zegt, ik zal niet meer met jullie bewandelen. Want jullie zijn zeer koppig. En de Bijbel zegt, het volk heeft gehuild. Ze zien het als gevaar. Maar God benadrukt, ik zal een engel sturen om jullie te nemen. Om u naar het beloofde land te brengen. Maar pas op, want de medelijden die ik heb voor jullie zal de engel niet hebben. Als jullie zo koppig zullen blijven, die zullen vernietigd worden. En ik zal mijn belofte nakomen. Dat we dat benadrukken. Vele mensen vandaag, ze hebben God niet meer nodig. Maar ze willen de beloftes van God. Dat is zeer gevaarlijk. Ik heb eerst God nodig. En daarna de beloftes van God. Want God is trouw. Wat hij mij heeft beloofd. Maar waarom wil ik met hem zijn? Want daar zijn we. Hij zal hem niet achterblijven. Hij Alléluia. Est-ce que moi je comprends très bien? Begrijpt iemand dit? Mais aujourd'hui, maar vandaag, vele mensen, omdat ze hebben gezegd, oh Heer, ik wil naar Europa gaan. God is trouw. Hij heeft hem meegebracht naar Europa, omdat hij in Europa is aangekomen. Oh Heer, geef mij een werk. En vooruit is het klaar, is het daar afgelopen. Zeer gevaarlijk. Europa is geen hemel. Het is geen hemel meer. Er is een belofte dat ons komt in de hemel. Daar in de hemel zal je niet op huilen. Hier zijn wat ik nodig heb. Waar ik naartoe wil gaan. Alléluia. Bien, est-ce que tu as besoin de Dieu? Heb je God nodig? Ou tu as besoin des promesses? Of heb je de beloftes van God nodig? Non, comme ça va promesse ik zal mijn beloftes nakomen. Maar ik zal niet met jullie bewandelen. En het volk zag dat dit zeer gevaarlijk. Zeg eens zeer gevaarlijk. Zeg eens zeer gevaarlijk. Het is zeer gevaarlijk als God niet meer met jou is. Zeer gevaarlijk. En wat voor zorgt dat God niet met jou zal zijn? Maar het is de dingen die je gisteren hebt gedaan. Alléluia.
Il y a beaucoup de chrétiens qui se sentent vraiment bananzambe. Er zijn christenen die zich echt kinderen van God Il y a hebben beaucoup de batailles qui se sentent vraiment bananzambe. en predikers die zich echt kinderen van Aujourd'hui, God c'est plus hebben. le cas. Maar vandaag is het niet meer de zaak. Alléluia. Alléluia. God zegt, ik zal niet meer met jullie bewandelen. Parce que vous êtes rebelles. Want jullie zijn rebellen. Vous êtes mauvais. Jullie zijn slecht. Vous ne comprenez pas. Jullie begrijpen me niet. Alléluia. Écoutez la réponse de Moïse. Luister eens naar het antwoord van Mozes. Mozes zei tegen God, Seigneur, als u niet met ons wil s'il te bewandelen, plaît, alstublieft, haal ons hier niet weg. Alléluia. Haal ons hier niet weg. Het is beter om hier te sterven als u niet met ons wil bewandelen. Het is niet belangrijk dat we gaan en dat u niet met ons zal zijn. Geliefde in Christus, ik wil ons iets vragen. Mijn antwoord daarop, behoud het in je hart. Est-ce que jusqu'à présent, Tot de dag van vandaag is God met jou aan bewandelen. Er zijn versen in de Bijbel die ik gelezen heb waar ik veel pijn heb. Samson s'aventurait tellement. Samson die heeft zoveel gespeeld. Hij heeft dingen gedaan dat God niet zei dat hij perdu niet la présence de Dieu. Hij heeft de aanwezigheid van God verloren. Alléluia. Samson va féliciter Mangoyo. En toen ze zeiden, hier zijn de Filistijnen. En de Bijbel zegt, hij kon zich alleen maar van de kant maken zoals normaal. Maar die dag kon hij niks bereiken. Want God was niet meer met hem. Het was niet gelukt. Want God was er niet meer. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde in Christus. Je crois que ce qui est important pour nous. Wat belangrijk voor ons is de aanwezigheid van de Heer. Als je geen christen bent, maar als je christen bent, wat belangrijk voor ons is de aanwezigheid van God. Alleluia. Amen. Est-ce que Dieu est toujours avec toi? Is God nog altijd met jou? Est-ce qu'il marche toujours avec toi? Bewandelt Hij nog altijd met je? Est-ce qu'il y a au côté Lola? Zal je de hemel binnentreden? Si tu marches tout seul. Je zult de hemel niet binnenkomen als je alleen bewandelt, want je zult het niet aannemen. Het heeft geen menselijke principes nodig. Maar het heeft nodig dat God met jou bewandelt. Het is niet nodig dat je leert te prediken. Maar dat God met jou bewandelt. Het is niet nodig dat je mooi bent. Maar dat God met jou is. De hemel heeft niet nodig dat je geld hebt. Maar dat God met jou is. Is Hij er. We kunnen zeggen in onze kerk is God er. Maar in je eigen persoonlijk leven is Hij daar nog altijd. Als je niet met ons bewandelen zal, laat ons hier sterven. Bien-aimé, Maria en Jozef, bazonga 3 jours ya marche. Batango de 3 jours. Ze liepen 3 dagen. So ba sa retour. Als ze nog eens batango les sous 3 jours à retour. 3 dagen terug. Pour babosa na Jésus. Want ze waren Jezus quelque part. Ergens. Ba moyen que tu continuer au kendete. Want ze konden niet zomaar als ze heiden niet. Est-ce qu'on doit qu'on s'arrêter? Kan iemand zich even stoppen? Si l'Éternel n'est pas avec moi, dan moet ik even hier stoppen. Ik kan een prediker si l'Éternel n'est plus avec maar moi. wat te weten als ik prediker zal zonder God à quoi bon? Maar wat? Mais si Dieu n'est pas là, à quoi bon? Wat als God er niet is? Waar is de nut Tu daarvan? peux t'arrêter. Kun je even daar stoppen? Dieu, Seigneur, si tu n'es pas là, en zeggen, Heer, als u dit niet bent, heeft er geen zin meer voor mij. En menselijke taal zou ik zeggen, soms doe ik domme gebeden. En ik zeg tegen de Heer, als je ziet dat ik morgen zal zondigen, laat me alsjeblieft vandaag nog zeggen. Houd me vandaag tegen als ik morgen zal zondigen. Want het lichaam, of ik wil of niet, mais il y a un esprit qui confie votre Seigneur, dans un besoin de vivre dans mon esprit. En ik kan niet leven in het lichaam zonder. Mais qu'est-ce que tu as fabriqué? Wat heb je gemaakt? Comme ce peuple va fabriquer veau d'or. Want deze
Wat heb jij gemaakt dat God zal zeggen, ik zal niet meer met jou bewandelen? Alléluia. Est-ce que Dieu est toujours là? Is God nog altijd? Mais gloire à Dieu. Maar glorie tot de Heer. Parce que makambo ekobonga nango. Want de dingen kunnen verbeterd Parce que worden. l'histoire n'a pas souki bien. Want ons verhaal is goed geëindigd. Moïse a dit, Seigneur, sautant na bisoté. Mozes zegt, als u niet met ons zal bewandelen, Tout le Heer, roi a té. laat ons hier niet vertrekken. Pour deux que na lingi otambo na biso. Dus ik wil dat u met ons bewandelt. Moïse a bimina na foule abendane quelque part. Mozes is van volk weggegaan om ergens naartoe te gaan. Abimina camp. Hij is daar weg van de mensen gegaan. Bien-aimé, le foie photo bimana na camp. Soms moeten we even van de mensen verlaten. Om ons levens met God te bekijken. Relation moza ndengeni. Hoe is mijn relatie met God? Mars na ngana nzambe, relation moza ndengeni. Hoe is mijn bewandeling met God? Soto bando bimana camp poto mitala na nzambe. Als we ons af en toe van het zand weggaan, dan kunnen we zeggen hij is God. Moïse na bimina camp. Mozes toen hij van de kamp weg was gegaan. Nga comprenez-vous? Nzambe sef na opesa bino ange. De Heer zei al, ik zal jullie een engel Moïse a geven. ignoré malobana liboso. Maar Mozes die wou Hij niet sait pas horen. nzambe bo yo lobi na biso to Hij kende. zegt, u zegt tegen ons om te No gaan. yebisi nga nani te o. Maar u zegt Ok na biso. wie met ons mee zal gaan. C'est-à-dire Moïse a pas considéré. Bien aimé. Geliefde, Aïe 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 aïe. Moi je comprends que tu peux changer tes décisions nzambe. ik begrijp dat we ook de beslissing van God kunnen veranderen. Pas un papa. Want hij is de Vader. Alléluia. Eh bien moko natala relation na ngana mwana nga. Ik heb een relatie met mijn kind. Siko Bible obi nzamba la bien koleka biso batata moki. En God zegt, de Bijbel zegt God is beter dan de vader van de wereld. Als ik soms schreeuw tegen mijn kind voor zijn als ik zie dat hij terugkomt, ik kom snel naar haar terug. En ik denk zelf, God is ook zo met ons. Dus het is geweldig. God kan zijn beslissing veranderen. Hij zegt niet met wie met ons mee zal gaan. En God zegt, ik verander mijn beslissing. Kan iemand de beslissing vandaag veranderen? Kan iemand de beslissing veranderen vanmiddag? God veranderde zijn beslissing. Ik zal met jullie zijn. Het is een goed verhaal. En Mozes zei, Heere, ik wil de zekerheid hebben dat u met ons zal zijn. En luister wat de Heer zegt. Ik zal met jullie bewandelen met voor twee dingen. Omdat ik je ken bij jouw naam. En omdat je genade hebt gevonden onder mijn ogen. Er zijn twee voorwaarden. Iemand er zijn twee voorwaarden die wij zullen voltooien. Als God niet meer in je leven is, vandaag wil je dat hij weer met ons wandelt. Want in je eentje is het zeer gevaarlijk. En hij heeft het nodig om met je te wandelen. Maakt niet uit waar je wat je gisteren hebt gedaan. Wat je hebt gedaan voor een reden. Maar hij kan het veranderen. Hij kan het nog eens accepteren om met jou te bewandelen. Hij zegt voor twee dingen. Eerst, ik ken je bij naam. En tweede, je hebt genade ontvangen. En de Heer kent jou bij je naam. De Bijbel zegt. Aan ieder die ontvangen hebben. En ieder die gelooft in zijn naam. Hij heeft het om de kinderen van God te worden. Ik ken geen serieus dat als we werkelijk de kinderen van God zijn. Als God door middel van het van Jezus. Hij kent ons bij ons naam. Première condition parce que je te connais partout. Eerste voorwaarde, omdat ik je ken bij je naam. Est-ce que yamba vraiment is na vie? Heb je en dan sindsdien dat je God als zijn kind en hij kent je bij je naam. Omdat ik je ken bij je naam. Het verzorgen van dat ik achterloos met jou kan zijn. En ik zal met jou bewandelen. Misschien kun je onwetend zijn zoals ik was toen. God was genadig dat ik al herder was toen ik 18 was.
Ik ben jong. Nana 43 ans. Ik ben 43 jaar vandaag. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Na j'ai 19 ans comme héberger. Toen ik 19 was ik al herder. God heeft mij een snelle groei gegeven. Ik had niet snel een baas. En ik was een grote mensenlijn. Ik kan iets tegen ons zeggen. Ik zei een keer dat we gaan vasten voor een bepaalde conferentie. En ik zei, ik ga niet gedurende 3 dagen. En hun kwamen op de effectivement, premier jour, on a réussi. Au deuxième, on a réussi. Ik at niet. Troisième jour, de derde dag, we moesten gaan bidden daar waar de conferentie zal zijn. Ik zei, jullie eten en ik het niet. Halleluja. Dus we begonnen te bidden. Pour la première fois. Voor de eerste keer. Donc à prophétie Betty. Ik hoorde Patsy mijn kind. Datgene dat daarna kwam en had ik het niet meer nodig. De eerste zin was al belangrijk voor mij. Patsy mijn kind. Die God kende bij mij. Het gaf me als je nooit hebt je te connais par ton nom. Puisque je te connais par ton nom, Moïse. En daarom zou ik met jullie bewandelen. Parce que tu as trouvé grâce à moi. En hij zegt het tweede, omdat je genade hebt gevonden onder mijn ogen. Genade. De uren dat ze ons hebben, het is al voorbij. Het leven is al gedaan. Het is door genade dat we gered zijn. Sommigen horen het evangelie, maar ze die heeft alle apostels bij grappenmakers gezet. En anderen die eten allemaal geld op. En die neemt zijn positie, ik ga niet bidden, ik zal niet bidden. Maar als je gelooft in de evangelie, is het door genade. Alléluia. Als je gelooft in een evangelie, is het door het genade. Parce que tu as trouvé grâce à mes yeux. En God zei tegen Mozes, omdat je genade hebt gevonden op mijn ogen, zal ik met jou bewandelen. Ik wil tegen iemand zeggen, want God kent jou bij je naam. Deuxièmement, parce que tu as la grâce. En de tweede, omdat je de genade hebt onder je ogen. Alléluia. Alléluia. Toen God met hun om weer met het volk te bewandelen. En Mozes begon daarvan te profiteren. Hij zei, als werkelijk ik de genade heb gevonden onder uw ogen, wil ik u heerlijkheid. U kent me bij mijn naam. Ik heb genade gevonden onder uw ogen. Maar laat me ook uw heerlijkheid zien. Als God met jou is, profiteer van, vraag zijn heerlijkheid. En hij vraagt dat u uw heerlijkheid een verschil zal maken. Maak dus een verschil tussen mij en anderen. Is er iemand die dit goed begrijpt? Et ça fait du bien quand Dieu amène la distinction. Het is goed als God een verschil maakt. Vele mensen die met God hebben bewandeld hebben verschil gemaakt. En God zei dit. Bewandelen met jullie accepteer ik. Ik accepteer het om met jullie weer te zijn. Maar de tweede dimensie die jij meebrengt, om mijn heerlijkheid te zien, er zijn ook principes die volgen zal. Alléluia. Alléluia. Je dis la première des choses. Eerste van al, dat God weer met jou bewandelen zal. Want dat is leven eindigt hier niet en die zal eindigen in de hemel. En Mozes zei, laat me uw heerlijkheid zien. En God zei dit tegen hem. Laten we nog eens de heerlijkheid van God gaan zien. God zegt. Alléluia. Alléluia. God zegt dit tegen hem. Ik zal hem mijn heerlijkheid laten zien.
Ik zal je mijn goedheid, mijn La gloire barmhartigheid de Dieu, laten c'est zien. aussi sa bonté. Dus de goedheid van God is ook zijn barmhartigheid. De goedheid van God in ons leven. Het is ook een heerlijkheid van God. Je zal mij kennen, jouw God. C'est aussi la gloire de Dieu. Het is ook de heerlijkheid van God. God heeft zichzelf laten zien in jou. De glorie van God. C'est aussi la manifestation visible is ook een zichtbare uitvoering van het onzichtbare. Par exemple, Job alobi. Job zei dit. Mijn oren hebben gehoord over maar mijn ogen heeft u nou gezien. Job mais amoni tellement gloire à Nzambe na bine avec makambo eza mutu te eza ka Nzambe ometikali maboko pamba non ça c'est Dieu mais nasepela na Nzambe ntango akota na opération enalinga Nzambe ntango akota na opération mais kosala likambo yo moko ebike ça c'est moi c'est autre chose na likambo mosusu okota yango Nzambe so akota yango non ça c'est Dieu. Je ziet werkelijk, dit is God. Die naam van God, wij geloven elkaar ook moeilijk. Ik was een keer bloed in Londen. En ik zat op mijn kamer, ik was aan het huilen. Ik was aan het jammeren. Ik was aan het mediteren. Over David en Jonathan. Ik heb gehuild. Maar gelukkig was God met mij op mijn weg. En toen begon God met mij een bediening. 1 jaar maar. De dingen dat God daar heeft gedaan zijn. God heeft hier echt gedaan. Ik zag niet hij zei, je bent Alléluia. Non, ça c'est Dieu qui a opéré. Ik hoor dat God er is. Maintenant je vis Dieu. Maar vandaag heb ik hij zal je niet teleurstellen. Même si les choses ne marchent pas aujourd'hui, même si tu es resté comme ça, si kalama boko pamba mezana nzambe. Sozala biloko nyonso mokili me nzambe aza te ekosila moko nsima ya mosusu mais soki oza maboko pamba nzambe aza nzambe nde aza nyonso abendaka kreya basala mamamine na vi ya bana bato alleluya nzambe abi ayebisi moïse na omimonisa na yo hij zegt Mozes, ik zal mezelf laten zien in jou. mais nzambe akobi alobi boye maar God zegt dit alleluya abi meokomona na miso no te. Je kunt mij niet met je blote ogen zien. Er kan niemand mij zien en blijven leven. Als je mij ziet, als je mij ziet, zul je sterven. Halleluja. Je zult sterven als je mij ziet. Met blote ogen. We komen van A om naar B te gaan. Maar waar ik naartoe wil gaan, we zullen hem zien zo oh, la grande gloire de Dieu. Maar de grote heerlijkheid. En die dag heb ik niet parce que la gloire finale de Dieu. Want de grote heerlijkheid van God is er al. Est-ce que nous avons la gloire finale de Dieu? Wil je de grote heerlijkheid van God zien? Nzamba bien. Pierre aime Nzambe. Aime pas Jésus. Peter zei tegen Jezus. We zijn armen en we zien het heerlijkheid niet. Jezus zei in deze eeuw zul je dit en dat krijgen. In de eeuw die komt dan is het eeuwige leven. Dus de heerlijkheid van God zullen we hier al beginnen te zien. En we zullen daarna de grote glorie. Halleluja. Ah, minute is ook in Alléluia. En God zegt tegen Mozes. Als je mijn heerlijkheid wil zien. Ik zal iets tegen je zeggen. Ga daar.
il y a un rocher. Er is daar een rot. Als je mijn heerlijkheid wil zien, die rot die daar is, en daar bevindt zich een gat erin, ga er weer in, ga daar zitten, ik zal mijn hand op je leggen. Als ik dat doe, wanneer ik het weghaal, je zult mij op de achtergrond. Alléluia. Alléluia. Amen. Donc, que dit la Bible? Maar wat zegt de Bijbel? Apostel Paulus zegt dat toen ze in de woestijn waren, er was een rot die er naar Jezus Christus. Alléluia. La gloire de Dieu n'est pas dans le monde. La gloire de Dieu n'est pas dans ta beauté. La gloire de Dieu n'est pas dans tes affaires. Mais la gloire de Dieu est en Jésus. L'apôtre Paul a dit, c'est Christ en nous. Il a l'espérance de l'âme. Christ en nous, l'espérance de l'âme. Ik hou van Christus. Jésus est l'espérance de ma gloire. Jezus is de hoop van mijn glorie. Geliefde. Er zijn sommige verhalen kunnen vertellen. Het is normaal. Maar mensen zoals wij, laten we Jezus betuigen, want hij is de hoop van glorie. Want wij hebben mensen zoals onze vaders zijn weggerend. Je kent hem niet. En je hebt een moeder die de wil heeft om jou op te voeden. Maar die heeft niets, die heeft geen geld. Mensen zoals wij, we zijn geboren in landen. Het land is al zo slecht dat je geen wil heeft om te groeien. En je bent nog eens opgegroeid in een familie die zo arm is. En moeder die had een paar bonen en die kookte, zodat wij zullen eten. Halleluja. Je eet het. Niet eens genoeg tomaten. Laten we Jezus getuigen als de hoop van de glorie. Laat ons getuigen. En die dag, je bent God aan prijzen, wees met mij. Alléluia. Alléluia. Ik zal prediken. Ik zal prediken in Europa overal. Laat ons getuigen dat God de hoop van de glorie is. En God zei tegen Mozes, ga daar naar een rots. Je wilt de heerlijkheid van God zien, hier op aarde. En morgen in zijn glorie. Het is nergens anders. Maar in Jezus Christus. Hij is de rots. Als je Jezus achterlaat, je maakt een hele grote fout. Je maakt een hele grote fout. Daar is een rots. En Paulus zegt, die rots is Jezus Christus. Er is daar een God daar ergens in die... En een werkelijk gemeente is gebouwd op Jezus. Hij zei tegen Petrus, je bent de rots. Je bent Petrus. En dat is de rots dat ik ben, zal ik mijn gemeente bouwen. Als jullie gemeente een werkelijke woord van God prediken, het is een kerk dan die Jezus is. En God houdt er niet van waarom we Jezus willen gaan. Hij zet ons in de rots, in de kerk. Je zult mijn glorie zien. Dus laat mijn hand op jou leggen. Een gemeente waar bedieningen zijn, dat is een gemeente met genade van de Heer. God heeft in de gemeente 5 bedieningen gegeven. 5 laat zien de genade van de Heer. Dus mijn dienaren die ik gezet heb, wil niet dat God een grote hand op jou legt.
De Bijbel heeft de manier van Alléluia. Wanneer ik jou mijn predikingen geef door middel van mijn dienaren, al die dingen. En God zei niet tegen Mozes, je zal zo een bepaalde tijd zijn. Blijf daar. Alléluia. Maar een keer, op mijn tijd, ik zal mijn hand wegdoen. En je zult mijn glorie zien. Als je hier bent, in de gemeente van God, in Jezus, wees in Jezus als eerste. En verblijf in de gemeente. En laat de geloof van God in jou werken. Je zult de hand van God zien. Alléluia. Alléluia. Als God gewerkt heeft in je hart heeft veranderd. Wat is een huwelijk bij God? Als God gewerkt heeft met je hart veranderd. Wat is kinderen krijgen? Als God jou veranderd heeft. Wat is datgene dat je zoekt bij God? Het is niets. Maar hij heeft beloofd dat hij ons hier zal zegenen. En het einde, het eeuwige leven. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde in Christus. Onze tijd is aangebroken. God zei tegen Mozes, u zult mijn glorie zien, heerlijkheid. Mijn heerlijkheid is niet elders. Ik heb mensen gezien die achter mooie mannen aangingen. Maar ik zeg niet dat je daar niet achterna moet gaan. Maar die hadden spijt. Mensen die achter mooie vrouwen zijn aangegaan. Ik zeg niet dat mooie vrouwen niet slechte mensen zijn. Ze zijn goede mensen. En in Christus Jezus zijn alle vrouwen goed en mooi. Maar ergens gezien, sommigen hebben problemen gehad. Mensen die naar magische mensen zijn gegaan. Ze zijn slecht geëindigd. De wereld heeft niets dat God jou niet kan geven. Est-ce que moi je comprends très bien? Begrijpt iemand dit? Tout ce que tu peux chercher. Alles wat je zoeken zal. God bewandelt nog eens met mij. Alléluia. Ik had nooit verwacht dat ik hier prediken zou. Ik had er niet verwacht dat ik Nederland zou zien. Maar omdat ik vecht om met God te zijn. Ik heb vandaag gepredikt hier. Ze is al lang in Europa gekomen. En God bedankt haar, want ze was trouw. 5 jaar God heeft me ergens gehouden. En zij hier in Europa. Maar ze wou me niet teleurstellen. En ze wou God niet teleurstellen. En ik zei, ik zal met jou bewandelen. Met jou zijn overal en nergens. En vandaag is ze in Nederland. En morgen zal ik haar ergens anders. Overal en nergens. Als we maar met Jezus blijven bewandelen. Alles wat je zoeken zal, in de handen van God, Jezus is het. Dat de Heer ons zegent. Est-ce que... Ben, c'est quoi aussi ça va être 31, maman? Ok. Alléluia. 10 minutes, tu vas nascer au Samela. Laten we dan die tijd nog nemen voor gebed. Laten we gaan bidden. Naye kogumba melayo Yahweh Naye kogumba melayo Liboso na yo na pusani Naye kogumba melayo Maboko na ngai na tomboli Naye kogumba melayo Yahweh Yahweh, Yahweh, Yahweh Naye kogumba melayo Liboso na yo na pusani Yahweh Naye kogumba melayo Maboko na ngai na tomboli Yahweh Naye kogumba melayo Baba Mimi ninakuabudu Mkombozi mwema
mimi ninakuabudu, mbele yako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu Baba, Baba wa majeshi, Baba mbele yako Baba mikono yangu mimi ninakuabudu. Everlasting Father, here I am to bow before you. Jehovah Jireh, here I am to bow before you. In your presence I am so glad. Here I am to bow before you. I lift my hand to worship you, Lord. Here I am to bow before you. Yahweh, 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 you are worthy, worthy will be praised, Lord. Yoka motema na ngai Yahweh, liboso na yo ngayo na pusani, nasopi motema na ngai Yahweh na ngai. Alléluia. Dans ta présence, Seigneur, il fait beau vivre. Proclamer ta magnificence. Oh, comment ne pas t'élever, toi qui règnes pour toujours. Le seul qui me comprend, le seul qui pardonne et qui oublie. Yamba motema na ngai sopa liboso na yo Yahweh.